Zeg Stefan, deze zomer is weer een zomer vol met hits. Ja, het is weer een zomer vol met leuke zomerse liedjes. En ja, de nieuwe single is net uit. Door jou ga ik leven. En in combinatie met de zomertour weer fantastisch. We zijn hier op de eerste zomertour en het is weer bommetje vol. En ja, ik vind het hartstikke leuk dat ik ook hier mijn single weer mag presenteren. Het is een heel oud liedje en ik ben jaren geleden begonnen als zanger in de Shorts of Londen op het Rembrandtsplein. En daar was ook een toentertijd bekende volkszanger Dries Roelvink. En die had een heel leuk liedje. Het liedje is inmiddels al, ik denk 20 jaar oud. En ik dacht van joh, misschien is het leuk om dat liedje weer eens een keer opnieuw op te nemen. Dat hebben we gedaan bij Frank Verkooyen. En ja, ik vind het een heel leuk zomers liedje geworden. Zijn er nog meer liedjes waar je dan bij denkt van ach, die zou ik nog best een keer willen doen? Ja, het is altijd het valt zoiets in. Het valt in één keer in en dan denk je, hey, we gaan een nieuw plaatje maken. En dat kan een nieuw liedje zijn, maar dit was in dit geval dan een cover van Dries. En ja, de volgende staat weer op stapel en ik denk dat het toch weer een beetje richting de winter gaat. Lekkere après-ski feestplaat. Ja, dat is toch ook een beetje mijn ding, hè. Ja, in november dan gaat het allemaal weer kriebelen en gebeuren en dan vertrekken we allemaal weer naar Oostenrijk toe. Tot april en dan is het altijd leuk om inderdaad weer een nieuwe leuke après-ski hit mee te nemen. Nou, laten we afspreken, we hebben 4 zomertours, dat we elke zomertour een après-ski hit bespreken. Wat is wat dat betreft voor jou de eerste tip van dit jaar? Nou, ik kreeg er net toevallig één van een van de medewerkers van Radio NL. Die had een heel leuk liedje gehoord in Duitsland. En die gaat hij mij doormailen. En als het goed is staat hij morgen op mijn mail. En ja, wellicht wordt dat weer de nieuwe single.